Het is gewoon nog even wennen, zo'n banenmerk. De uitstuurbureaus zijn te gewichtig voor werklezen om weer onder een baan te komen. Een goede 40% van de mensen die het weer een baan vindt, vinden die toch een uitstuurbureau. Jo, krijg hier een gesprek gewoon. Hoe gaat het? Nou, leuk. Ja, prima. Ja. En we praten hier dan over. Hoe je werk en wat mogelijkheden binnen. Ja. En hoe liep het dat? Nou, dat moeten we even afwachten zien nog. Ja. Waarom doe je hem hier al mooi? Het voordeel, wij zien natuurlijk ontzettend veel cv's op papier en nu heb je ook even een gezicht erbij. Hoe presenteert iemand zich? Je stuurt iemand toch naar je opdrachtgever, dus nu kan je even kort zien wie zit er achter het papiertje. Uit de cijfers die het CBP juist presenteren, doch blijkt dat het met de economie weer de goede kant uit gaat. Maar ik cijfers zeggen dat de arbeidsmarkt pas in 2015 weer echt ongelukkig zal. Toch zocht het UWV in Friesland dat het nog beter gaat met de arbeidsmarkt. De markt die trekt wat aan. Dat is sowieso natuurlijk de tijd van het jaar. Aan het begin van het jaar dan heb je toch seizoenswerk wat dan aantrekt in het voorjaar. Waardoor je gewoon meer vraag hebt op de arbeidsmarkt. Dat zie je dan ook terug in het aantal uitzenders die belangstelling hebben. En we zien ook een aantal trends in de markt, bijvoorbeeld in de techniek. Daar zie je meer vacatures komen, meer dan vorig jaar. En dan de werkgelegenheid zelfs. Met al dat positieve nieuws, hoe je gezien aan de toekomst? Dat moet ik eerst maar even zien. Ja, ik weet net altijd wel positief is. Ze zeggen dat het beter wordt, maar er is zoveel werklozen hier. En hoe gaat het baanziekje in ieder wat? Ja, het gaat wel redelijk. Er staat een soort solliciteren en zo, maar ja, een heel soort aanwijzing gewoon staat. Hij is al meestal genoeg en zo, ja. Nou, sissen ze dat het dadelijk beter wordt qua economie? Heeft daar wat vertrouwen in? Ja, gewoon een beetje. Ja.